Dan doen we met Don Willemsen. Don die binnen is met de redderie van de Transodring en dat is een 5-jarige zoon van Agnes Senior 6. Je moet even oppassen. Hij zal binnen heel iets van eraf. Niet in de baas. Nog niet? Ja, hij speelt hier. Dit is ook wel lekker. Ja.